Yo, wat up mensen, hier sta je weer een nieuwe FIFA 13 My Player, My Career. Het spijt me voor het lange moeten wachten, ik geloof precies een week. Maar in ieder geval, ik ben weer terug. Ik heb het heel erg druk gehad met gewoon, ja, ik ga niet liggen gamen en een beetje fappen, bier drinken. Maar in ieder geval, ik ben gewoon weer terug en ik heb meteen een mededeling voor jullie. Mensen, luister, ik weet dat sommige van jullie mijn video's leuk vinden, maar mijn reactie, mijn respons is heel klein. Meestal wordt alleen gevraagd, welk liedje is dit? Helemaal prima, maar als je deze video leuk vindt, typ in de comments gewoon dat je het leuk vindt. Ook al weet je niet wat je moet zeggen, weet je wel, je vindt het leuk. Een like knopje vind ik een beetje saai. Dus mensen, als je het leuk vindt, zeg gewoon leuk. Of als je gewoon echt iets persoonlijks wil zeggen, doe dat gewoon even. Want dat maakt me hartstikke blij, hartstikke gelukkig. Mensen, doe het even voor mij. En ja, maak me blij. Ik geef gewoon vooral feedback en tips. Zoals ik mijn feedback die ik gekregen heb, is hoe elk nummer, eigenlijk elke video, elk stukje gewoon de hele tijd muziek. En weten we niet wie je scoort. En ja, dat doe ik nu dus ook. En hier is de eerste corner. En dan komt er keihard op het hoofd van Thiago Silva. En een doelpunt! Het laatste minuut het doelpunt van Thiago Silva. Ja, sorry, ik moet mijn commentaar in één keer even afkappen voor het doelpunt van Thiago Silva. Hartstikke mooi doelpunt. Goed ingeknikt. Hier ga ik achter hem aan. En ik zeg, ja, weet je wat, fuck it. Ik maak lekker een buiging. Maar in ieder geval, mensen, even terugkomen. Laat gewoon even een reactie achter. Hey jongens, ik vind het leuk. Hey, deel eens een keer. Vond ik je dat doen? Vond ik je dat doen? Of... ja, gewoon geef me een suggestie in. Zeg gewoon wat je van mijn video vindt. En dan gaan we nu over op het echte commentary. Hier geeft precies ook de bal. I released I. En een tikkie-takkie van Paris Saint-Germain. Laat ik even zien. Prachtige bal van Motta hier op Maxwell. Maxwell die de voorzet. En die gaat er niet in. Maar de bal komt bij I released I terecht. En de schot hier van Heber. Oeh, die stuit het maar net naast. Wat een ja, naar schot was het eigenlijk. Keeper zou die misschien niet kunnen pakken. Oh, dan gaat door naar de volgende actie. Hier het tikkie-takkie weer natuurlijk. I released I gaat hier voor op 1-2'tje. Maar die krijgt er niet meer mee. Sokker gaat hier dan in de buitenkant. En de buitenkant van Jalais geeft hem hier dan released. En natuurlijk gaat de release wel voor een actie. Komt hij aan. Hoppakee, de voorzet en een... Oh, mooie redding van de paal. En de tweede instantie doelpunt van Thiago Motta. En de 63 minuten. Wat een doelpunt hier dan, dames en heren. Een voorzet hier van Ayrlistai op Lavetzi. Lavetzi komt op de keeper. Een mooie redding van Landrau. En dat is toch het doelpunt uiteindelijk van Thiago Motta. Hier zie je dat. Een voorzet op Lavetzi. Die komt er prachtig in, maar die gaat op de paal. En hier dan in de tweede instantie. Toch nog een doelpunt hier, ook. Prachtig doelpunt van Thiago Motta. 2-0 voor Paris Saint-Germain. Ik heb release de bal. Ik heb een heel raar schotje mee nog met een bounce. En Landrau staat gewoon goed op zijn doel. En houdt ja, de 3-0 eigenlijk tegen. 90 minuten. Het was een beetje een saaie wedstrijd. Het was er eigenlijk alweer. Namelijk in de 90 minuten komt alleen een eindsignaal nog eventjes. Thiago Motta gescoord. Thiago Silva. Geen doelpunt van I released I. Wat? Helaas. Nou, hier zie je het. I released I ontvangt oude teamgenoten. Dat moet natuurlijk andere kicks betekenen. Mensen, wat bedoel ik met oude teamgenoten? Wat was het namelijk doorgaan in de Champions League? Hebben jullie gezien de vorige keer tegen FC Porto. Die we helemaal geannihilate hebben. Je ziet het. Tegen mijn oude clubje, tegen mijn oude Mati Sanchez. En wat? Balotelli in de spits inderdaad. Want Messi is weg, dus ik mag het opnemen tegen Balotelli. En ja, we kunnen zien of Barcelona mij gemist heeft. Dat wil ik natuurlijk winnen. Ik bedoel, kom op, mijn oude club. Ik wil niet verliezen van je oude club. Nou goed, we gaan meteen hard van start. Namelijk in de eerste aanval komt hij al aan in de vierde minuut. Hier keihard de bal. Verratti geeft op Jalais. Jalais zit hier heel mooi in het midden. Toch even Santomes. Santomes zit hier Verratti. Verratti weer op de lijst. Tiki-taka. Lavetzi hier. Prachtig steekbal op de lijst. Maar let er goed aan. En ik keihard knal in het doelpunt van Ayrlis. Hij tegen zijn oude club in de vierde minuut. En hij denkt van ik ga niet celebraten. Kom, ik wil niet celebraten. Want ja, het is natuurlijk je oude club. De fans houden hier van me. Natuurlijk in Barcelona. Ik heb veel voor hun gedaan. En ja, 18 doelpunten, dan komt iets van Ayrlis. En ik wilde gewoon niet celebraten. Maar wat een doelpunt, dames en heren. Weer op het puntje van zijn teen neemt hij hem aan. En keihard het linkerbeen. In de korte hoek, in de kruising. 1-0 van Paris Saint-Germain tegen Barcelona alweer. De tweede aanval in de 10 minuten. We gaan hard, we gaan snel. Release komt er weer langs. Oh, in die paas op Lavetzi miste hij nog net. En een tweede instantie krijg ik ook niet mee. Maar dan hier. Prachtig, prachtig staaltje. Tiki-taki van Barcelona. Zoals we van hun gewend zijn. Iniesta hier hartstikke heel rustig aan. Tiki hier op Balotelli. Balotelli weer op Iniesta. En hoppakee, door het midden van de verdediging. En 6 Fabregas met een doelpunt. 1-1 tegen Barcelona. Het ziet er niet hartstikke goed uit. Maar jongens, eerlijk is eerlijk, wat een dominatie. Wat een dominante wedstrijd hier van Barcelona. Tiki-taki, Balotelli zit prachtig hier in de ploeg. En Fabregas maakt hem hier simpel af. 1-1 tegen FC Barcelona. Mensen, dit was echt een hele spannende wedstrijd. Want Barcelona was ons heel aan het domineren. Hier zie je weer tiki-taki. Hoppakee, Pedro weer terug op Balotelli. Balotelli komt er langs. Balotelli hier op de paal. En weggewerkt door de verdediging. Hartstikke goed gedaan. Maar wat een kans heeft van Balotelli. Balotelli krijgt hier de bal. En Balotelli weer op Sidigu. Tweede instantie is er niet voor Barcelona. Maar weer had Balotelli zien dat hij hartstikke goede spits is. Daarna aanval release hier ook. Maar Matip weet nog maar altijd goed hoe hij mij moet aanpakken. Want hij moet 100 keer deze aanvallen zien winnen. Dus hij weet het maar altijd goed. Goed, dan gaan we de rust in hier ook. Met een 1-1. Je ziet Fabregas baalt. En ja, ook Slater zag op de achtergrond. Ze denken allemaal van, oh, wat een spannende wedstrijd. We moeten deze gewoon winnen. We willen allebei winnen. En dan komt hij dan in hier. De koude knal van, oh, Fabregas en Sidigu met een prachtige redding hier. Sidigu, goed gedaan hoor, jongen.
En hier dan eindelijk weer. Je weet dat de versnelling van de Lies. Oh, die verstelt hier Matip. En hier is de laatste Lies. Om de keeper in. En het doelpunt hier van Ayrton. Die staat tegen zijn oude club. Tweede doelpunt dan weer in de 63 minuten. Je ziet het. Ik wil niet celebrate, maar wat een doelpunt. Eén paasje er doorheen. En jullie zien, ik maak het af. Ook tegen mijn oude club. Victor Valdes had beter moeten weten. Hij weet hoe ik schiet. Hij weet hoe ik speel. Maar hier, hoppakee, om het keepertje heen. En Barcelona baalt van, oh, hadden we de Lies maar in de basis moeten zetten. En maar niet moeten laten gaan. Maar goed, 2-0 hier, 2-1 hier tegen Barça. En hier weer de derde keer langs. De Lies zit er goed aan. En een keiharde knal. Nee, namelijk een pakkelijke paas. Hier op Lavetsi. En Lavetsi maakt een doelpunt. Een tweede doelpunt. En een assist van Ayrton. Die staan hier in deze wedstrijd. Hartstikke makkelijk. Ziet hier natuurlijk weer goed aan. Verdedig ik hem niet bij. En dan geeft hij een prachtig mee op Lavetsi. Victor Valdes werd even het bos ingestuurd. En het staat hier gewoon 3-1 tegen Barça. En in de 90ste minuut kijk ik nog even een publiek wisseltje. Je ziet het hier ook. Ik vraag voor mijn applausje. Ik wil gewoon gewisseld worden. 90ste minuut. Heel goed gespeeld. En hier aan de 90ste minuut. Laatste kans. Moet ik even met elke speler tegen de legendarische Barcelona. Wat kan ik weer doen? Hier heb ik met Menesca op solo actie. Hop, kap en drive van Menesca ook. En Jordi Alba komt goed tussen. En de 90ste minuut is afgelopen. Het eindsignaal is geweest. Een 3-1 overwinning van FC, op FC Barcelona van Paris Saint-Germain. Dat betekent dat wij gewoon doorgaan in de beker. En we zijn hartstikke blij natuurlijk. En je ziet hier, zie ik jullie bedanken, want ja, ik ben natuurlijk van het veld af. Maar twee doelpunten en een assist van Ayrton Ai. Wat een goede wedstrijd tegen zijn oude clubpie. Maar goed mensen, dit zijn de wedstrijden. Ik wil jullie bedanken voor het kijken, 9,6 beoordeling. En zoals ik zei, laat vooral een reactie achter wat je ervan vindt. Ik val niet in de smaak, maar ja, de Barcelona fans waren natuurlijk een beetje kwaad op me. Maar mensen, laat vooral een reactie achter wat je van deze episode vond. En hoop ik jullie te zien in de volgende episode. En de muscle, love you all.